Gaan we even om naar Drachten. Dat politie en justitie ze krijgen een passenconferentie joegen. Burgemeester Wilkes zit er ook bij. Auke Zeldenrust, die is er nog. Waar is bij de microfoon, Auke? Ja, ik heb bij de microfoon een man die het dwalen houden heeft de laatste jaren zoals mij deze zaak. Annette Bronsvoort spruts van een emotioneel en belangrijk moment. Ik kan me voorstellen, Cor, dat is voor hem als politie extra. Absoluut. Toen wij het jaren ben ik helemaal opgelucht en tevreden dat we een verdachte aanhouden konden. Hoe ging je hem dit verwachten? Nou ja, we wisten natuurlijk op enig moment, maar dit onderzoek, dat hier hege verwachtingen van, dat heb ik steeds zijn. En op enig moment kwamen we toch in een familielijn. En toen kwamen we toch bij deze man uit. Ja. Je ziet het al, bij de familielijn, het wie een verbandskiponderzoek, het is opsporing via familie. Toch stocht hij zelf mij. Ja, daar hier wij zelf net inschatten, maar zo maar hoe je er ik weer oren zaken in hebt. Maar hij had zelf mij niet, ja. We zeiden via familieleden. Hoeveel familieleden hebben ook mij dingen van de verdachte? Rond de 30. En al die 30 die joegen oorzaak precies dat de globale overeenkomsten hier. Kun je dat lezen? Ja, dat is wat te technisch, maar in ieder geval in die familielijn paste deze man, laat ik het zo zeggen. Maar klopt het dan ook dat hij voortdurend in de eerste weken in het NRW eruit rollen is? Nou, dat hebben we ook op dit moment, omdat het onderzoek nog gaande is, nog net volle oesissen. Dat wil ik letter nog wel een keer, maar nog net. Nou, binnen de meesten bij hem, ik ken ze ook, die worden soms wel eens de Vaatstra Boys neemt, dat zijn de regisseurs, die zitten er bob op, al jaren. Hoe wie hun reactie? Wat ik zei, opgelucht en tevreden, maar ik de focus volledig wil lezen op het aanhouden van de verdachte. En daar leidt nog uw focus op. Nou is het zo dat hij juist de joen aanhouden is, let in de joen. Waarom doe je hem soks? Waarom net gewoon hoe die? Nou, Juster, we zijn al een paar dagen bezig met de voorbereiding. En Juster denkt zich een gelegenheid voor. Dat zijn we hard nog aan. Ja, waar is er weer al een match? Hoe kon dat? Hoe kreeg je een telefoontje? We kregen een bericht van het NRW dat er op autosomaal een overeenkomst via met een bepaald nummer. Nou, dan zoeken we naar het nummer en dan zeggen we inderdaad dat het een man wie ik uit diezelfde familielijn. Ja, en dat weer voor u wel een heel bijzonder moment, want dat hadden we net verwachten dat het zag in zo. Een heel bijzonder moment. En hoe is dan de eerste reactie? Klopt dit wel? Hebben we fouten maken, we zorgen het hele proces terug. We zorgen naar het technische, hoe het instuurd is. Verifiëren de identiteitsbewijzen die al jong binnen. En dan kwamen we tot de conclusie dat het klopte. Je hoort nog een extra check van de monge DNA aan van de media is het dan bevestigen. En hoe gaat het nou verder? Nou, wat zijn is vanmiddag in de persconferentie kreeg van we zijn volop bezig met het verhoor. En daar komen we de komende dagen bij we mee bezig, lezen we focus op en het meisje van het proces verbaal. En natuurlijk lees ik nog maar de familie om de familie op de hichte te houden hoe het verder gaat. Het hoers is nog heel tijd afsluitend. Hoe lang bloot dat? Dat zouden we morgen beslissen. Op dit moment is de strijd nog dicht en houden we de wenning nog dicht. Maar morgen zouden we beslissen hoe we daarmee omgaan en eventueel jou dan vrij aan de familie. Wordt het nog heel tijd terugzocht, het hoers? Op dit moment is de zoeking sluiten. En wat ontroffen? Daar kan ik op dit moment nog niks verzinnen. Het zit in onderzoeksfase, dus ben je weer omhoudend? Ik ben terughoudend. De verdachte zit in de beperking, dat het hoofdofficier kan zijn. Dus we zijn terughoudend met hetgene wat we precies kennen hoe die zaken. Beperking budget, hij mij net in contact hebben behalve zijn advocaat? Dat is juist. Dank u wel. Graag gedaan.